Welkom terug bij de volgende halte waar we gaan terugblikken, maar waar we vooral ook gaan kijken naar de toekomst. En dat doe ik heel graag met Anne de Meulemeester. Anne, we hebben het net al uitgebreid gehad over de vraag hoe je goed kan connecteren, hoe je de connectie goed kan opbouwen tussen collega's onderling, maar anderzijds ook met de organisatie. Nu gaan we een stap verder zetten. We gaan hopelijk tot meer inzichten komen, maar vaak helpt het als je op reis bent om dan even wat te vertragen. Heel persoonlijk, aan hoe zorg jij voor vertraging in jouw leven? Muziek is heel belangrijk voor mij. En ik dompel me graag onder in twee soorten. En dat is opera, de totaalervaring, en jazz. En dat is de improvisatie. Natuurlijk, want dan gaan de grijze hersentjes of de grijze celletjes, zoals men zegt, ook aan de slag. Als ik iemand hoor improviseren op zijn instrument, dan kom ik ook in een andere wereld terecht. En dat zorgt dan voor nieuwe inzichten. Inzichten die je hopelijk nu met ons kan delen, Anne. We hebben het al gehad over die connectie in de zorg, maar misschien kunnen we dat ook wat breder opentrekken, meer in de algemeenheid. Hoe kan je zorgen ook voor connectie in andere organisaties en bedrijven? Wat denk je daarover? Ja, ik denk dat het de dag van vandaag een hoeksteen moet zijn van uw personeelsbeleid, de connectie. Maar niet alleen van uw personeelsbeleid, natuurlijk ook van uw klantgerichtheid. Hè. En om het authentiek te doen, moet het volledig gekoppeld zijn aan uw waarden, aan uw visie, aan uw missie van uw organisatie. Je moet het van daaruit opbouwen. Hè. Waarom wil je connecteren? Waarover wil je connecteren? Hoe zal je connecteren? Ja, als dat in de lijn ligt van uw authentieke missie en visie, dan ga je connecteren. Dan gebeurt dat gewoon vanzelf. En dit ook vertalen in uw communicatiebeleid, bijvoorbeeld in de manier waarop je uw klanten betrekt bij de kwaliteit van uw product, in de manier waarop je medewerkers betrekt in de ontwikkeling van een toekomstgericht HR-beleid, maar ook in de manier waarop je de stakeholders van je bedrijf betrekt en je bijvoorbeeld als een duurzaam bedrijf of als een maatschappelijk verantwoord ondernemend bedrijf bezig bent. Dat zijn, vind ik, echt allemaal de hoekstenen van waaruit dat je die authentieke connectie kan bereiken met al die stakeholders waarvoor je staat natuurlijk. Dus die connectie moet echt ingebed zijn in die hele bedrijfsorganisatie, in die bedrijfscultuur. Goed, Anne, ik wil met jou ook eventjes terugblikken, want jij bent hoofd van familiehulp. Laten we 5 jaar teruggaan. Hoe heb je die connectie zien veranderen of net niet gedurende de afgelopen jaren? Het is wel een juiste observatie dat het echt veranderd is. We hebben dat eigenlijk gezien, vooral ook via de sociale media. Dus wij hebben nogal een actieve community. Dat was aanvankelijk op Facebook. Intussen is dat natuurlijk ook naar de andere sociale media verschoven. Waarbij we zowel met de klanten als met de medewerkers een andere vorm van connectie kregen. En we hebben dat heel actief ook gevoed. En we waren verbaasd van de leuke wijze en de directe wijze waarop we konden in connectie komen met onze medewerkers en met onze klanten. En op basis daarvan hebben we ook gezien, we hebben daar veel dingen uit geleerd, maar we hebben ook gezien dat we daar echt moesten op inzetten. Ik denk dat, je ziet dat ook bij andere bedrijven. En het feit dat je dieper kan werken met je teams en dat je je arbeidsorganisatie verandert, dat is iets wat ik ook elk bedrijf zou aanraden. Het is trouwens de voorbije jaren een algemene trend dat organisaties vlakker moeten worden. Ik toon altijd die beweging. Hè. Vroeger verticale, hiërarchische organisaties. Organisaties worden bluwer, zegt men, worden vlakker. Je geeft dus meer verantwoordelijkheden tussen mensen. En eigenlijk zijn dat
In dat vlakke model is dat een groot netwerk waarbij je de communicatie, de connectie moet organiseren tussen al die spelers in je bedrijf, in je organisatie, maar ook daarbuiten natuurlijk. Uw klanten, uw stakeholders, uw leveranciers enzovoort. Ja, ben je met ik doe even nu die beweging na, tijdens die beweging ook tegen bepaalde dingen aangelopen? Heb je bepaalde valkuilen gehad dat je nu zegt, dat heb ik daaruit geleerd? Ja, heel zeker. Het vergt eigenlijk een zeer grote investering in zaken verandermanagement, in zaken projectaanpak, projectmanagement. Naar ontwikkeling toe, coaching, ondersteuning, komt daar wel wat bij kijken. Maar je krijgt er ook heel veel voor terug. Dus het is niet iets om tegenop te zien. Je moet wel mee rekening houden dat daar verschillende snelheden mee gepaard gaan. En ik vind persoonlijk dat het in de business gemakkelijker gaat dan in de support services, de ondersteunende diensten. Omdat je daar met meer mensen zit die echt een specialistische functie hebben. Of waar ze maar met een paar een specialistische functie hebben. Ze zitten ook meer in hun silo. Dat is nogal typisch. En om ze te doen samenwerken, om ze te doen connecteren met de business, met elkaar, dat is niet zo evident. Ik denk dat veel bedrijven dat kunnen getuigen. Maar het is noodzakelijk. Het is vooral noodzakelijk ook om je klant zo goed mogelijk en zo snel mogelijk te kunnen bedienen. Ja. Goed, Anne, laten we dan eens naar de toekomst kijken. Hoe zie je die connectie evolueren, laten we zeggen op korte termijn, tussen nu en 5 jaar? Waar we voor staan, dat is de belangrijkste connectie voor mij, is die tussen data, technologie en de menselijke kracht. We gaan de patiënten en de cliënten thuis moeten kunnen omringen met monitoring om ze op te volgen. Met technologie om hun therapie te ondersteunen. En om samen te werken ook met de hulpverleners, met de zorgverstrekkers. We gaan ook zorg op afstand verstrekken, bijvoorbeeld via beeldbellen. We zijn daar nu al mee bezig. En aangezien eigenlijk iedereen liefst thuis wordt verzorgd, het is ook de beste plek, is ook met onderzoek aangetoond, zal, als we die connectie rondkrijgen, als daar de overheid ook een stuk financiering ook voor mogelijk maakt, dan zullen we er staan. En iedereen is ermee bezig. We hebben eigenlijk alle bouwstenen nu nog de puzzel maken. Maar ik begrijp dus heel goed, de zorg, of de manier hoe wij verzorgd worden, zal dus veranderen. Die zal ontegensprekelijk veranderen. We zullen moeten, naast de menselijke aanwezigheid, die zal altijd nodig zijn. We kunnen die zeker niet overbodig maken. Maar we zullen slimme technologie nodig hebben, steeds meer, om de mens bij te staan in zijn zorgsituatie. Op een veel langere termijn denk je dan ook aan heel de robotisering. Wat je wel eens hoort van robots gaan je verzorgen. Is dat echt zo of hoe zie je dat? Ja, ik denk voor wat betreft de ingrepen en zo is dat al heel duidelijk. Voor wat de basiszorg betreft, de menselijke zorg, dat is natuurlijk een moeilijke. Maar er zijn heel veel zaken die wel kunnen gebeuren door een robot. En er is natuurlijk ook de immense nood in de samenleving op vlak van eenzaamheid, op vlak van aanwezigheid van iets of iemand. En het blijkt dus dat een robot daar ook een vervulling aan geeft. Dat de mensen dat ook ervaren als een niet meer alleen zijn. Dus daar zullen we zeker moeten op inzetten. Oké, heel benieuwd wat dat gaat worden. Tot slot, bedrijven, organisaties die zich willen voorbereiden op die toekomst en die geconnecteerd willen blijven of daarmee in willen evolueren. Welke concrete en heel ultieme tip heb je voor hen? Ten eerste hun data. Ze moeten hun data gebruiken. Op die manier gaan ze veel beter kunnen connecteren met hun klanten en met hun medewerkers. Ten tweede, intelligente technologie. Dat zal de handen die we tekort hebben vervangen.
En op die manier zullen we veel beter kunnen connecteren. Oké, data en intelligente technologie. Dank je wel, Anne de Meulemeester, om ons nog mee te nemen op die volgende halte van jouw reis. Dank je wel daarvoor. En dank je wel aan u allemaal om deze volgende halte te volgen. Heel fijn dat u erbij was en heel graag tot een volgende keer. Tot ziens.